mama. Sawowi. Messie watakao. Ma bete mama. Messie watakao. Odi white deta white deta. Messie watakao. Odi limbo deta limbo deta. Messie watakao. 2 januari 1950, Kisai, Marowijne. 28 mei 2014, Paramaribo. Befaamde Aukaanse Aleke zangeres. Deta white deta. Messie watakao. Hoi ma bete. Lina Wowi Toto werd geboren in het Aukaanse dorp Kisai. Op haar 18e vertrok ze met haar vader, Thomas Toto, naar Paramaribo. Ze was koorzangeres in zijn Sopian Aleke Band, maar ging daarna solo als Aleke zangeres onder de artiestennaam Sawowi. Aleke staat bekend als de popmuziek van de Aukaners. De oorsprong, rond 1950, ligt in het Kotika-gebied waar Marons in de houtkap werkten. Zij experimenteerden op traditionele drums met Aukaanse awassa, Afro-Surinaamse kawina en moderne muziekstijlen. Ba Lonsey introduceerde het zingen met vibrato, een van de kenmerken van de nieuwe muziekstijl. Alexander Aleke Grandison bedacht de bijbehorende karakteristieke trillende dansstijl. In Suriname 1998 en Nederland 1999 werd Sawowi met haar onverbloemde liedteksten en formidabele vibrato uitgeroepen tot Queen of Aleke. Grote hits waren Adia Lobing en Jemmy. In 1997 ging ze met de Surinaamse delegatie naar Ghana voor het Pan-Afrikaans Theaterfestival. In Nederland maakte ze vanaf 1999 grandioze solo-tournees. Haar laatste optreden was op de Aleke Neti voor Gramangazong Matoja in 2012. Sawowi kreeg in 2003 de Gramangazong Matoja Award. Abushika bite. Abushika bite. Maso dembe kaimi. Maso dembe kaimi. Maso dembe kaimi.